Archimang, lukumang, nana sasa ba yokoromo, archi vrouw luku vrouw. Seranan seip sa sobuso anyunsu fu seranan seip sa e bariodi e karif ko archi de pres partori sobuso towe barodi. We barodi noord go mit zuid, oost go mit west, winspode mama seranan sobusa bromchi jari we bari odif ko archi de pres partori. Fou sabi dam is don janga brarut. Ja, maar er gaan bijvoorbeeld bijing waar alades mang odina trasi. Benam no katak diaspora we tak so sernamang di dena trasi we barde odi. Alade man de tana Nederland, Duitsland, we barden odi en we accident. Vanuit het programma is we accident dat hari bangi, hari sturu, kons dong fu arki de prespar nyusu. Leksa masaragambo daki, want ide tori deftaki en boem voor tori toe, masaragambo. Uiteraard, inderdaad, want jere na sasa ba yokoromo isabi wan soort sande na samenleving. Daar mijn bedrijf politiek na san dati, dus sobu soort de wo takip over IMF. Natuurlijk wat tak over IMF. Sana IMF en zijn de IMF de. Sobu sobra rut na sasa ba yokoromo. Ano was zomaar organisatie, aan vijfenator. Nee, ano was zomaar organisatie. Omdat ook toe een president leg uit toe, toch? Ja. Sanator. En unum van programma we leg sasa uit, dipi sanatori. Mek de verstaan. Ja. Sobuso IMF staat voor Internationale Monetaire Fonds. Sobuso na wan grondtapu orga, na wan fondsu. Je verstaan na lekfa ibe abi cherchi fondsu, isabi was dede fondsu, te wan sma dede da yepi. Ja. So si Internationale Monetaire Fonds, maar die zien nog moro biji orga. So, dus de je verstaan aki de mas EYP tufasi. Wan fasi de ma wan naleni anoji de maiji. Dus ano tapu kufu wan starati de mai kot napanga wan sakanga money. Tak yere no una money de go melde an de go tek. Nee asan ab restrictie. Ab marchi. Anego sumara lek te go leno mona bank. Ano ko won je go yet nap na bale tak mi los tu len 5000. Asan ne orgoso? Nee, asan ne orgoso. Nee. Zo. Dus dat je verstaan de man toesoort fase eleni money. Efu door internationale financiële crisis, zal ik voorbeeld saptak een jaar ten bankencrisis bedde en ze dan bedde gespaard door omdat de man die bedde liever prudent beleid. Beleid, die we beleid. Ano lange Nee, EI. EI. Ja. Juist. Dat de man, dat IMF beji de man was aan toch. Maar bij trouwen bij vindt dat je alleen de man bij goleni, maar is niet waar. Nee. Nou een lei. Ja. Zo. Dat we verstaan dat je dat na one de fasie. En na tweede fasie, naar de man kan leni, isabi internationale crisis, maar ja, want terafasi. Want doefser na een heer terasani. Isabator die de man kare. A spelletje doe bij play voor zich ting in de parasie. Ik zet in de put. Ja, misap dan. Ja, snap je in een cirkel. Dan man de minder zie, maar dat in de put. In de put. Dus in dat geval is Sernande in de put. Ja, daar mijn actie. Hoe diep? Ja toch? Ja. Hoe een actie denk? Hoe diep? Ja. Internationaal zijn actie man. Sernande, hoe diep? Sernande Pichi? Dat zijn een PG. 4 miljard schuld. Dus dat is. Ja, en nog gewoon SRD. Ja. No, Amerikaan dollar. Amerikaan dollar. Dus dat de mouw je piu. Ja. Zo. Maar me bedoel dat je pekong. Isabi dat de mij go luku ala de sani. Want als een situatie Sernang, nou een bijzonder geval. Voor zijnde, omdat als aan dat kon door financieel wanbeleid, corruptie, nangatalanga, inomango fen boenkoplening, dat de mij per se de mij pot doiskuru fuji, de go len tegen hoge rente. Isab de Oppenheimer, anga de tordati. Maar ja, posu op chimoro fara, want dan nana nanga sa nanga bayo, arki, dat mij tak jere no, a regering disi, toch, met de tegen die vorige regering in 2016 begon naar IMF. En zeiden de man bij de tegen dat die kan leggen uit, toch? Zo, we jere jana na sasa ba yokromo. Zijn de meki de man die bij de tegen. Ja, dat doen we sabi. Omdat ruimte bij de
Isabi toch? Money ben there. Money bij de. Want ibetjes dividend voor bauxietmaatschappij, voor go-to, visserij bij waka, a olie bij waka. Ja. Dus dat maar alleen dat die de man bij dwingen bij go voor een prudent financieel beleid. Zo zorg voor je ontwikkeling kon, isabi toch? Voor draaien economie, als staatshuishouding. A BBB, om en bij de, om een procent bij de. 60. Hebben we de 80%. 80%. Point of correction. 80% hebben we. Ja, 80%. Dus dat je niet gaat IMF schreef. Nee. Want als je bij een boem beleid. Juist. En dus lange ei. Nee, ana ei voor ijs. Dat je kan draaien kon gewoon. Ja. Daarom argeren tak no go, omdat argeren bij sap toe. De man bogo. Ja. Dat scatter de boskatter assensie. Maar dat gebeurt ook. Ja, dus. De man teki 81 punt zoveel miljoen. Juist. Dollar. Alhoewel de regering die Spanje poel. Ja, dus dan regeren we dat in hem go, omdat de man met sap dat hij ibe kan draaien kon. Die de man tek abra, dus nou ik kom, regering die tek abra, dat voor 80, en man go 100. 80. Ja. 180 van, dus eigenlijk idee na petty. Ja, je zit helemaal in de put. Nu zit in de put. Ja, helemaal. Helemaal in de put. Terwijl attend dat hij bij de vis appetty. Ja. En attend dat oppositie bij voer naar kwaliteit oppositie. Ja. De man bij zorgen dat hij waarschuwt. Want dat bij de waarschuwing dat nog draaien op paraboto. Ja. Isabi toch? No waya vraga somoro. Ja. Maar isap seipsa. Ja. Zijn de mek denk de man gaat ik de lenen tegen hoge rente. Alleen voor kan voeren een populistisch beleid. Dat is. Isabi toch? Dat is. En met mooi passie. Ja. Je maakt hoor. Ja toch, je gaat naar sensie, maar alleen sensie. Ja. Je pakket, vita popi toch, asane waga, want dat volgt nog sabi, om een lening te krijgen. Zo. Isabi toch? Nou volg ik gewoon, zijn de lening. Nou 123 jaar. Ja toch, nou dat maar sabi. Maar na ageert legi, asane go na kondre, want boem voor me, tak ja. Asane go nou, maar toen abe go, maar dan ben je een sensie en je moest paien tot je paien baka. Ja, maar dat is geen economie. Ja. Want jere ja, isap te jou een baas. De abbas want hij altijd zoete pa. Je begrijpt, alles mam lopen. Dus wins jullie worden komen naar deug. Ja. A manier rapporteren. Ja. Dus eigenlijk voedt die man jou niet op. Integendeel, aan mij gooi in een broekzak en lange jita, go bij bij de schafte. Ja. Je verstaat? Ja. Terwijl, aan mijn saptaki, je niet deug. Nee. En doordat in het deug, a kans bigi tak moro bigi basi kan konde ilasa worko de. Ik garam chang heb chinfaya. Dat is. Je begrijpt? Dat is. En dat het ook no is er naar. Dat is aan nu. Zo. Dus dat die luku de san na sasa ba yokromo de firi taki. Terafasi dus eigenlijk de man sani, maar isabi iba wan doctrine, so doctrine na wan sani, na wan systeem ko kare so na sasa ba yokromo. Atef de Romeinen, isabi toch. Desma de lees Bijbel, de Romeinen zoveel en zo. Ja. Dus de man na de vorste voorkoet toch. Ja. Italië. Je verstand. Dus dat je verstand taki, de ba keizer Nero. Isabi, en dan maakt de een vreed keizer. Ja. Je verstand toch? Dan de adviseur van man be corrupt, nanga keizer zelf be corrupt. Ja. Dat volk be koin opstand. Dat zou de man doen, dat de adviseur tegen keizer tak. Jere ja. Geef het volk brood en spelen. Dan kunnen we verder onze gang gaan. Dus, hoe kan go voer door? Hoe kan corrumpeer door? Hoe kan doen door? Maar if de veni nyang. Dus adjersa san dipsa fesi. Dus een pakket gedoe. Oh, dat je wel leg me uit. Na dat natori. Oké, dus dat te veni, terwijl ven drie nanga voor, aan mij zeer toe, aan mij hoor toe eng. Je verstand? Dat is zo lekker. Ik go. Maar aman, het zijn een stelletje egoïsten. Want sana sani bra rut na sasa ba yokromo. A probleem san detaki, you ne mek moeite ontwikkel a kondere. En voor ontwikkel je serefi. En voor zorgen dat je grampje, nanga je afopje, je trotropje.
Kan komita ontwikkelen dat voor kanya ini. Dat ine doe je denk je serefi. Ja. Je verstaat toch? En dat betekent dat de man elkaar populistisch beleid. Dus je denkt, if alasane go buno man stormi. Alek te de pa ino osoto. Da ya bip ching. Ja. Da wang je jide alasani sa de wani. Wie zit dong. Wie is na laatste 10 golo ya bini broeksaka. De kosto stotu. In de praktijk Tamara lekker lang en jide dat ik heb een goede vader. Ja. Maar Tamara te de suku brede finyang. Da papa nabi. Da papa mgoleni. Ja, goleni want aan beleid vind je boom. Nee, in zit niks, in zit huishouden en zit er Nee, ino dwing. Nee. Zo. Dus na dat na tori. Dus dat je moest in haar keus, je moest gaan naar EMF. Ja. Fuka jepio. Uiteraard, als een abi spelregel. Dus dat want taki, de man ook kan tang VG toch. Ja. Dus de man leni, zachte rente era. 1% des dati. Ja. Dat de man olen you, dat want dat de man pot maatregel. De man leg je uit dat zo jong bijna sani, zo jong zitten, dus je staatshuishouding, je hebt go bezuinig. Dus hij wel leg me uit. Dus tegen MF, dat betekent dat je aan moet dat je dit is naar de spelregel. Ja. Dus de vorige regering, Golena sensi. Maar de no bij de eens aan de spelregel. Maar nou, ze begreep, maar ze gambo. Als spelregel, de sarma belegde man met de 1,2% de man bij rente. Ja. Maar als ze grabu dat de man teka sensi, ja. dat de man gaat op internationaal veld. De man go, dus na money dat hij want na zelf zijn heb zijn nu. Ja, toch? Archie bong. Dus no staff level agreement zet hij. Ja. Dus dat want dat hij na Lexa president betaki, de IDB Wereldbank nanga de financieel orga. E shitak EMF e begeleid you e jep you, dat moet zelf kan jepi toe. Dus dat de man die zie, de man van 2016, a vorige regering, door de bank, je verstand, dat de man dat die met gebruik van situatie dat die, voor wat op een financieel markt. Maar de korde Karabiasi want de gote ke rente lening. Ja, rente hieman 9,25%. Ja toch? En sa de man doef bekatjes desan dat de man panti den dividend. Voor goed bedrijf bokshita la de soort sandati. Ja man. Maar je takasa jongen. Je no minister nama toch? Ja. Dat me denk dat je no. Maar dat is schreef man disi. Ik was dong, ik jota podium, ik go leg uit. Vader bij mij een geweldig beleid. Is dat toch? De man bij afbeleid met lange ei. Ja, toch, de breken dat. Maar in principe, man, moet ik van mij binnen go nooit meer op het podium. Want me shen toch? Nee, mi bogo. Ik bogo doe sang. Te mi go dan bo beji pardon. O dati. Mi bo beja volle pardon. Dat luku mi no cha want luku no. Inwa oso of inwa familie. Dat you no chai seref buina familie. Als rechtgeaarde mens. Want ja tu soort libisma. Ja bun libisma nga takru ati libisma. Suma du bunene, suma dogrine neng. Dan familie de so dan me go dan me kara familie kon bij e dan me bid me verontschuldigen en tak sorry, no sa do moro. Me make fout. Ja. Maar dat de president tegen de man toe toch? Juist. En in principe meka volk hier fa president aan Amsterdam. Ja. Het takanga volk dat hier no. Dis na acteur eigenlijk. Weet je ik heb president leg uit met de manier. Met de jaren schrijf je veel mofo. Mooi zo. Meneer voorzitter, ik hoor hier in uw zaal en de regering gaat weer lenen. Meneer voorzitter, ik kan het soms niet begrijpen. Ik kan het soms echt niet begrijpen dat bepaalde mensen die regeerverantwoordelijkheid gehad hebben en het land geleid hebben met alleen lenen en lenen en lenen en hele hoge rentes, meneer de voorzitter. En je inkomsten gaan verpanden en staatsgebouwen gaan verkopen en dure ambassadesgebouwen daar in Parijs te gaan kopen. Waardoor het land bankroet is geworden, meneer de voorzitter. En je schijnwelvaart
gecreëerd heb, door aan het volk te laten zien, kijkt u, ik geef u pakketten met geleend geld. Kijkt u, ik breng pakket voor u, omdat ik mijn inkomsten heb verpand. Wat voor huisvader is dat, meneer de voorzitter? Wat voor huisvader is dat? Om zo'n beleid te gaan voeren. Meneer de voorzitter, we zitten nu met gevallen van ondernemers die we moeten betalen, omdat de regering hun werkzaamheden heeft laten uitvoeren door het middel van voorfinanciering kredieten. En dan zeg je aan het volk, kijkt u, ik ben bezig asfaltprojecten uit te voeren. En daar zitten ze. Zij waren verantwoordelijk, stuk voor stuk. En vandaag komen ze hier met alleen mooie praatjes. Waar is hun geweten, meneer de voorzitter? Waar is hun geweten? Meneer de voorzitter, ik had tenminste van hen verwacht dat ze een keertje hun excuses zouden bieden aan het volk van Suriname voor het gecreëerde leed. Maar die manmoedigheid durf hebben ze niet. Meneer de voorzitter. Meneer de voorzitter. IMF, meneer de voorzitter, waarbij hier verhalen verteld wordt dat wij tegen IMF waren en niet naar IMF moesten gaan, meneer de voorzitter. Ik ga hier het ware verhaal vertellen, wat wij hebben ook gecommuniceerd met IMF. Meneer de voorzitter, deze regering is gekomen aan de macht na een goede campagnevoering. Door de juiste informatie te geven aan de samenleving. En wat was onze informatie naar de samenleving met betrekking tot IMF? IMF, watch out met deze regering. Regering Bouterse, watch out. Want kijkt u hoeveel ze al geleend hebben. Kijkt u hoeveel ze al geleend hebben en alle leningen waren bestemd voor de productiesector. En geen enkel geld is gegaan naar de productiesector, meneer de voorzitter. De gelden zijn of in de consumptieve sector gegaan of verdwenen in de zakken van de mensen. Meneer de voorzitter, dat is waarschuwing 1 wat we aan IMF gegeven hadden. Watch out met deze regering. Tweede wat we gezegd hadden, meneer de voorzitter, van als je met de regering toch in zee gaat, moet je ook rekening houden dat je zekerheden moet inbouwen dat die gelden bestemd gaan worden voor de ontwikkeling. En aan de andere kant, meneer de voorzitter, was de schuld van Suriname in 2016 toen de regering met IMF in zee ging, in relatie tot de BBP, een vrij redelijke schuld. 2019 was de schuld 80% van de BBP. En als jouw schuld 80% van de BBP is, kan je met bezuinigingsmaatregelen dat gaan beheersen. Dus er was geen behoefte om naar de IMF te gaan tegen die tijd. Maar wat was het plan van de vorige regering, meneer de voorzitter? En dit is pijnlijk om aan te horen, want nu zitten we in de regering, nu zien we die feiten beter en die verwijten hebben hoe gaat. Vanuit IMF bij de onderhandelingen, meneer de voorzitter. In feite heeft men gewoon met IMF onderhandeld om 2 dingen, meneer de voorzitter. 1, die cashgeld te krijgen, die 83 miljoen. Men heeft het gestort gekregen en direct het plan van IMF gebruikt om naar de internationale kapitaalmarkt te gaan om 550 miljoen te lenen tegen 9,25% rente, meneer de voorzitter. Weet u wat IMF aan de vorige regering gaf, meneer de voorzitter? Voor die lening van bijna 480 miljoen? 1,05% rente. Dat gaf IMF aan die vorige regering. Maar je lieve money, je wil geen wederopbouw van je economie hebben, maar je hebt wel cashgeld nodig dat de governor laatst betaald heeft. De governor heeft het laatst afgelost.
En dan ga je met dat plan naar New York met een roadshow. En je neemt 550 miljoen tegen rente van 9,25%, meneer de voorzitter. En dan zeg je, staatsolie, 300 miljoen is van jou. Staatsolie had ja, misschien inderdaad nodig. Staatsolie heeft het gebruikt. En weer afgelost aan die regering. En wat denkt u de regering mee gedaan heeft? Terwijl de regering wist dat het geleend geld is. De regering kon het afgelost hebben naar Oppenheimer. Maar de regering heeft het niet gedaan, meneer de voorzitter. Ammonie verdwijnt. Ammonie verdwijnt. Meneer de voorzitter, begrijp je hoe pijnlijk het is als je nu vragen hier krijgt? En waar tijdens onderhandelingen zeggen de mensen van IMF, jullie gaan toch niet als die vorige regering gedragen? Die opmerking moeten we krijgen. Dat is imago-schade die we moesten herstellen. En wie heeft die imago-schade gecreëerd, meneer de voorzitter? Vandaag de mensen die het hoogste woord hebben. Met betrekking tot gaan naar IMF of niet gaan naar IMF. Zo, we dat doen si dat die na sasa ba yo koromo. Dat we verstaan dat moros aan ipsa. Want de man hollen de staatsbedrijf, de semi-lanti, pelanti op aandelen. Parastataalbedrijf. De parastatale bedrijf. De man hollen uit. De man tegelijk werkverschaffing. Alla de sandati. En amoro prins partori sa de man. Dat de man bedrijf politiek, a politiek kofufuru. Na SZF is een man, God forbid. Dat ben je maar die territoire. Ja toch, pe im zorgu, want dat na laji want toch. Want na pe de man, die de man set baso no ma worko tape serefi. Dat de man trus baso go dape. Je verstaan, dus dape apporti volk mus confederesi, dat er jepi nanga de sani. No smega jacones e ji papiera tak, fosi go dong. In begin ji 200 kolu. Ja, dat is mijn fenomeen. Zoals je vraag is af. SZF, toch? Na dresitori toch? Ate mai siki toch? Ja. Dat je luku, no je si, seipsa, dat je SZF, a patu sa bedape. De man scattering. De man tek sensi, die bepaalde orgatak, ere no, ala moe, ik kan tek 25 dusu. Ik kan koteki. Ik kan koteki. Want dat den abeng. Ja toch, inaf controleer, teki. Ja. Te bepaalde man, ere no. Te bepaalde man gwa buitenland, dape apatu ego, ik kan tek ook toe. Ja, want is a wan piste tu man be gwa Aruba tok va korso. Je verstaan. Dat de man be gwa nga a pen pas va bedrijf. Ook toe. Pen dala dape. Met tegi joh. Dus je vraagt is er af safe. Dus de sanisi, afvallig moest sabi. En afvallig bepaalde de man wan sabato dat. Die de mij tang no ja. De prijzen en pakket be prati. Maar ik kon Lucas atori fa adu kong dat de prijs go lok toe. Ja, maar na so etja so. Na je creatie. Ja. Na zij creëer, na dat je chisi. De man betaki nyana fesi. Isa sap so op sa baka. Dus dat is? Isa bito. Ja. Dus je nya fesi na trop so op sa baka. Isa want dat no bon serfi. Isa bito. Dat tide na de ko play wari domri. Meneer. Isa bito ko play bon pa. Meneer. Dus if a mi tegi ik babrarot, mi boko beji pardon. Maar no bo lever kritiek tap wans ma di wan doen pum. Dat is. Want die lugune tori, maar is dong leg afvallen uit. Trouwens doe ik die niet begreep, ja. Isap de wana toch? Na grandma mi. Ja toch? Mi grandma yere selectief. Ta wane yere fi koswan dot taki. Wis mi ma accent taki. Ronald koswan dot taki. E tak nee mi chano tak next time kosi. Ja toch? Je verstaan. Maar me brak me zelf de mooi Amerika tak hier afvallig dong. Afvallig hier in het moment dat je tak over bepaalde cijfertori. Maar die dan ook. Amerika nee ook toe. Ja. Dus in een goed nap in het parlement en ik bari van luister nou. Dit natori of dat natori. Nee. In tak precies vastande. No hora volk morgen voor de gek. Nee, moet je niet doen. Het is niet goed. Het is rubbish. Ja, tuurlijk. Ja, en ook kan. Nee. En dan, i abisma, want isabi a president bedoel me aan een conferentie. Ja, een conferentie. Maar bedoel me ja. Dus we tak olanga gas. Olanga gas. Gas en oil. Ja, meneer. Maar bedoel me het zijn bij de Trinidad en Tobago Energy Conference. En dan maar bij Lobasani, dan moet ik jongen naar juiste toer dapen. En dan maar leg uit ook toe, als president, dan moet ik hier no. Teap olie gas. Ja. Dat is een boembeleid. Dat beleid belangrijk. Ja toch? Omdat, if i abasan dati, en asande zo, wanneer misabete, bepaalde kondre, Venezuela wam dit toch? Ja. Alasan dape, maar dan heb je
Maya Pina. Dus dat betekent een beleid no boom. Ibori kene na sandati. Omdat brada rood na sasa ba yokromo. Dus efa oli eji. En na partnership yara. Ja. Want ja bisma betaki je fisser wan petit dat zijn we eruit. Dat is een aquí. Dus na ja dirinje presiri toch. Dus als ze naar mij tegen jou, Als er nou vrouw wan mama fup ching. etak bedreseren. Ja meka regeren ser wan petit. Dat zijn we eruit. Oké, je zegt rapeti, maar dat zei Tamara. Nee. Sasma wan tegen mi efa abwan uma fora oso. Ja. Anga wan kaforu. Oké. De chira uma foru. Anyama exi ne bere. Isabi toch. Ja. Dat uma foru ne leka exi. En na kaka na vrouw moro. Ja, voor dit toch. Dus dan ik Dus zie nou jammer. Nee, terwijl Dankbaar. sa president taki na partnership, want daarover een conferentie bego. Na partnership zet sani Ja. en zorg dat je afop ching, you gram ching kan ontwikkelen. Dus je gaat joint venture. Ja. Desan dati. Ik denk dat Chin zei kon abakate tino demoro. Ja. Dat de Chino katak opa ino lip next Jimmy. Want zo is hij. Ja. Bepaalde man, mi grandma. Ja. Mi grandma. Dan ben jongete. Ja. Dan mi grandma beleg me uit dat boy. Is hij kombe? Ja. Kombe? Ja. Abedef uno. Uno. Maar dat die, mi grandma deed dat Asiana. Jere Dus dus. je begrijpt toch? Ja, maar bedef uno. Ai, dus sommige zijn bij Abi. En daarom een president legt uit dat je no te absande maar een boembeleid. Ik zet in die nepje se kop baka. Want de nepje kom, de nepje om taki dat je no. Innocent naughty. Innocent noti. Nee. Nee, asan de, je lip sweetie, asan de. Dus dat want taki. In afdraai loont hij niet grebi. Nee. Nee, want hij sabi. Ja. Taki, ik wil die bonsa na baka. Ja. Maar ja, maar zeg gambo. Bukan godoro. Maar akel, een meneer, is nap dape. Is nap dape wenkuru. Meneer tijd. Meneer tijd dape. Ja, Dus meneer wacht, tijd dape. Dus in feite na sasa ba yokromo sami wan legu uit taki. Aten fu brood en spelen no demoro. Nee. No na setum set libi. Ja. Set kong je de gram changa de afo anga tortrop ching. Sobu so mai fi bijina i serefi. Ja. E duwan san dat de cake aftok. Dat wan taki. Trushani na grong. Pranwan sani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De biji a voorbeeld. En dat is komoro biji. Lek fa a olide. Dat de dape, dat we praten. We zitten onderling joint venture. Dat Tamara, de gramtje abi. Met aku grantani, te wan tralis baka. Ja, maar zeg no fos mi tapu no na COVID. Uno fa programma disi e actie ala sernamang. Ugo teka vaccin. Want je ziet om in mijn dede, IT man one day, CB 11 mijn dede one day. En dat uno kan. Asano kan. Go teki vaccin, dan is het zeker dat asano jepi. Nogmaals, me aksuno, no vergeti, go teka vaccin. En te want tralis baka. Weet aku grantani. Uhoru serefi, lek fa brarut taki. Bescherm jezelf. Englishman taki, stay safe. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up,